If one were to say in a word what the condition of being a samurai is, its basis lies first in seriously devoting one's body and soul to his master. We groeien allemaal uit met probleem. Al je geld genoeg of geld tekort, je kunt ervan spreken. Iedereen verhit wel af en toe het nut van zijn leven. En zie gereden met verwijs nog nog geluk te gaan streven. Hoe hij slecht er vast, je komt zonder twijfel vast te zitten tussen extreem. Toch al hoe nog slechte dagen, je ziet moe van je hebt die aan. Voor een kluchte systeem met een rosse prestatie, de mensen hebt die uit met tv's. Boah, zijn we mee bezig, jij kunt er niet tegen. We zijn er held van investeren in corrupte ideeën. Terwijl de mensen dat we kennen zonder een dubbele breven dubbel zoveel getroffen zijn behandeld lekker kudde vee. In het jaar dus toch zo het al een nummer gekregen. Binnenkort de barcode op je rug geschreven. Het is omslachtig hoe dat ze nog al soms kan streven. Not alleen in een omhulsel is niet veel maar alleen. Muzikale renaissance, de hiphop hergeboorte. Er is Maria van deze soort, de muzikale renaissance. De rap reïncarnatie. Treks met in hoe de rotage, muzikale renaissance. De hiphop hergeboorte. Er is Maria van deze soort, de muzikale renaissance. De rap reïncarnatie. Ja, soms is mijn leven een lawine en op andere momenten is de gijzer. Soms zit Mr. Nonchalant en soms een beetje te veel lezen. Extreme pieken en dalen, even met verre te zoen. En soms klopt het platje heel en is zolle, zodat ze moeten. Het is een lust, een cyclus voor exacte zin. Het enige dat echt constant blijft in de wereld is de verandering, dus laat het zin. Laat je voeren op de golven en het leven hoe dat komt zonder te vloen op gevolgen van je daden. Leer het situaties en ervaring en doe niet like dan de meeste van ons doen. Maar staat in voor je gedrag, wat dat al van miserie met hem meebrengt. Tracht te groeien wie hij ziet en doe geschaai in de omgeving. Hapen met een gouden ring, ezels in een leeuwenvel. Won is vooral bezig met het spelen van dat ene spel. Niemand en nog zwakt is of verbreden, iedereen is fel. Of zeggen ze de maatschappij verzworen, de vreet is wel kanker. Cellen die door middel van een destructief patroon de levenswandel gaan verstoren van een ander en zo zijn er velen. Ze combineren en groeperen voor een massa zwakke exemplaren te kunnen isoleren. Vraag je af, waar zijn we mee bezig? Oude fundamenten van ons leven zijn vergeten. Vraag je af, waar zijn we mee bezig? Houden de basisprincipes van ons leven niet meer weten of negeren. Muzikale renaissance, de hiphop hergeboorte. Er is Maria van deze soort, de muzikale renaissance. De rap reïncarnatie. Treks met in hoe de rotage, muzikale renaissance. De hiphop hergeboorte. Er is Maria van deze soort, de muzikale renaissance. De rap reïncarnatie.